Welkom terug bij Henkies Papiamento. Vandaag ga ik 2 woorden behandelen. Ta en tien. We beginnen met ta. Ta. Ta betekent is, zijn of ben. Nummer 1. Está bonita. Está bonita. Hij of zij is mooi. Nummer 2 is nos tacana. Nos tacana. Wij lopen. Nummer 3 is mi ta na casa. Mi ta na casa. Ik ben thuis. Het tweede woord is tien. Tien. Tien betekent hebben, er is of er zijn. Nang tien zijn. Nang tien zijn. Zij hebben geld. Nummer 5 is tien comida. Tien comida. Er is eten. Nummer 6 is tien más gente. Tien más gente. Er zijn meerdere mensen. In sommige gevallen gebruik je tien in plaats van ta. Kijk maar in de volgende voorbeelden. Mi tien 34 años. Mi tien 34 años. Ik ben 34 jaar oud. Of tien nuevor. Tien nuevor. Het is 9 uur. De verleden tijd van ta is tabata. Tabata. Tabata betekent was of waren. Tabata drumi. Tabata drumi. Hij of zij was aan het slapen. Nos tabata na school. Nos tabata na school. Wij waren op school. De verleden tijd van tien is tabatin. Tabatin betekent had, er was of er waren. Botabatin suerte. Botabatin suerte. Je had geluk. Tabatin tiki hende. Tabatin tiki hende. Er waren weinig mensen. No tabatin zijn. No tabatin zijn. Er was geen geld. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Vergeet niet te abonneren op het kanaal en like de video. Ayo!